Ja, en van Turkije neem ik met naar Afghanistan, het land waar Massoud Hassani geboren is. Welkom, fijn dat je hier bent. Ja, dankjewel. Ja, als 14-jarig jongetje ben je het land moeten ontvluchten. Ongeveer, dat was op 14-jarige leeftijd. En uiteindelijk ben ik naar Nederland gekomen om een betere plek te vinden. En het gaat nu prima. Ja, dat gaat heel goed met jou, want je hebt iets heel bijzonders ontworpen. Je hebt gestudeerd aan de Design Academy in Eindhoven. Ja. En ja, je hebt iets gemaakt waarmee je mijnen kunt opsporen. Ja, dat klopt. Ik ben met een product afgestudeerd die is eigenlijk geïnspireerd op mijn jeugdspeelgoed. Ik heb nu een exemplaar meegenomen. Jij mee toen we maakten vroeger uit afvalmaterialen of papieren. We maakten dit soort cilinders mee. Ja. En hier heb je dus vleugeltjes. Ja. En al deze vleugels die vangen de wind. En hierdoor kan die gewoon rollen. En wat is het spel dan? Het spel is om wedstrijdjes te houden en dan gewoon racen tegen elkaar. Wie het snelste gaat. Precies. En hoe snel, laat het zien, hoe snel gaat deze? Ja, deze, ik weet niet hoe ik verwacht wel topsnelheid natuurlijk, hè, van een ontwerper. Het ligt aan het tapijt, mensen. Het ligt aan het tapijt. Ja. En dit was het al. Het ging dan natuurlijk in de woestijn super snel. Ja, de woestijn gaat heel hard. Ja, hij heeft natuurlijk, als je hem vanuit deze kant beluistert, dan gaat hij eigenlijk niet naar voren, want dan is de vleugels zitten andersom. Ja. Maar dus die kunnen heel snel door de woestijn gaan als er wind is. Ja, dus dat was het speelgoed als kind. En nu heeft jou dit geïnspireerd tot iets heel bijzonders. Ja, ik heb dus tijdens de studie heb ik onderzoek gedaan naar mijn speelgoeden. Ja. Dus er waren verschillende dit soort dingetjes. En ook daarna heb ik meer onderzoek gedaan naar vuur, water en lucht. En al de natuurlijke bronnen. En daarna heb ik ze gewoon aan elkaar gecombineerd. Wat kun je mee? Dus uiteindelijk de vraag was, hoe kun je zoiets dan echt een functie geven? En dan kwam ik op het idee dat vroeger we speelden op die woestijnen waar veel explosieven voorkwamen. Dus ik dacht, misschien nu kan ik gewoon hetzelfde voorwerp vergroten en ook sterker maken. En dus meer efficiënter enzovoort. Dus ik heb nu grote ballen gemaakt, die heten Minecafans. En ze zijn ongeveer 2,20 meter hoog. Zo. Dus, we zien hem hier in beeld. Ja, het is inderdaad een enorme grote bal. Ja, dat is die witte bal. Deze is bedoeld voor struikeldraden. Dus als hij rolt door de woestijn en er is een struikeldraad. Dat zijn meestal landmijnen of antipersonal mines op een stok. Ja. Het is eigenlijk een granaat met twee draden aan beide kanten. Ja. Dus als je door die draad heen loopt, dan plaats je heel veel explosies. Dus dat witte bal is daarvoor bedoeld. En ik heb ook andere soorten, dat ze gewoon echt op mijn drukken. Ja. En dan ontstaat een drukkracht op de grond. Gewoon precies dezelfde drukkracht als een voet. Als je erop zou lopen, ja. En dan explodeert dat hele ontwerp. Want waar is het van gemaakt? Wat voor materiaal heb je gebruikt? Ik heb voor bamboe gekozen. Dus waarom? Bamboe is goedkoop, is heel sterk materiaal en is biologisch. Dus het komt uit de natuur en kan heel makkelijk gerecycled worden door de natuur. En de rest zijn allemaal rondvormige voetstukken die de wind vangen. Ja. En zij functioneren dus als een mensvoet. Dus zij kunnen gewoon echt op de grond lopen en dan drukken. Wow. Dus daardoor plaatst een explosie. En de kern van de bal zit ook een GPS-systeem in. Ja. Dus de GPS is verbonden met Google Earth internet. En dan als die bal gewoon willekeurig door de woestijn rolt, dan kun je het gewoon opsporen. Waar die ja, precies. Ja. En hoe veilig dat de plek is geworden. En hij geeft ook indicatie aan dat waar komen het meeste explosieven voor. Want heel veel mensen, of heel vaak militairen of de peacemakers, mensen van de Verenigde Naties, ze weten niet waar die landmijnen voorkomen. Dus ze zijn echt maanden bezig op verkeerde locatie. Ja. Dus dat geeft ook weer dat, waar die mijnen voorkomen. Dus het maakt hun werk veel veiliger, makkelijker, sneller en goedkoper. Maar je hebt het bedacht, maar werkt het? Ja, we hebben hem al een aantal keer getest. Ja? Dus de eerste test, het allerbelangrijkste, was om de drukkracht te testen. Ja? Is dat voldoende om de druk te voeren? Dus dat was goed. En de tweede test was de explosietest. Tot hoe ver gaat die kapot? Ja. Dus we hebben met 100 gram explosieven getest. Dat is eigenlijk
bijna dodelijk voor een mens. Dus je raakt beide benen kwijt. Dus de bal was tot de helft beschadigd. We hebben daar beelden van. Zullen we eerst even naar kijken, dan hebben de mensen wat beter. Precies. Want het is in Vught is het getest. De explosie is in Riel gebeurd. Riel bij Eindhoven. Ja, in de buurt. En dat is met de EOD gedaan. Oh ja, de explosieve opruimingsdienst. Ja, oké. We gaan kijken naar beelden van de Mine Kafal. Dus dat zijn die AP-mandjes. Ja. We zagen een vrij grote explosie. Hij was tot de helft ongeveer tot de helft. In totaal waren 4 voeten kapot gegaan. Ja. En de kern blijft gewoon intact, dus de GPS-systeem blijft allemaal intact. Oh, dat gaat niet... Nee, hij gaat niet kapot. Dus, wat kost zo'n apparaat? In totaal, als het geheel, kost het rond $40. Oh, dat is heel goedkoop. Dat is, het is 120 keer goedkoper dan de gebruikelijke technieken. Want heb je al een telefoontje gekregen van de Verenigde Naties? Ze weten het wel. Ze weten het? Ja. Maar zijn ze geïnteresseerd erin? Jawel. Ja, er zijn heel veel verschillende bedrijven of mensen zijn geïnteresseerd. En ik krijg heel mooie feedbacks ook. Maar het moet nog helemaal uitontwikkeld worden. Want we zijn nu in de tweede fase. Dus dat zijn allemaal de werkende prototypes. En we hebben nog gisteren onze laatste test gedaan. Rolt hij nog door de wind en hij rolt ook nog echt. Hij is 80 kilo zwaar, maar hij is licht genoeg om door de wind te... Precies. Je hoeft niet per se windkracht 10 te hebben. Nee, dat is gewoon, we hadden gisteren rond 4, windkracht 4, dus hij kon gewoon rollen. Wauw. Ja, dus dat is de eerste stap om iets door te ontwikkelen. En nu zijn we bezig met een aantal engineeringbedrijven die meer tijd willen insteken, zodat hij helemaal gefabriceerd kan worden. Want is het voor jou een droom om de Minecraft in jouw geboorteland aan het werk te zien? Ja, tuurlijk. Dus dat zal wel de moeite waard zijn, want we zijn al een tijdje mee bezig. Het is een afstudeerproject geweest, maar daarna ben ik nog de hele tijd mee bezig geweest. Dus het zal wel mooi zijn om de eerste modellen daar te testen, in ieder geval in Afghanistan. Ja. Maar er zijn nog meer landen, zoals Angola. Zij hebben 20 miljoen landmijnen. Dus precies de helft van de land is eigenlijk bezet door de landmijnen. En daar wonen maar 12 miljoen mensen. Dus daar heb je hem eigenlijk nog heel nodig. En het landschap is gewoon plat. Dus daar werkt hij werken. Ja. Fantastisch zeg. Ja, want heb je daar ook prijzen voor gewonnen? Ik heb een aantal prijzen meer gewonnen. Ja. Dus voor sociaal design. Ja. En het was ook nog genomineerd voor de Designs of the Year in Londen. Maar gaat het dan echt om het design of om de functionaliteit? Nee, het is, de eerste fase was meer conceptueel denken. Dus tot hoe ver kun je iets brengen eigenlijk. Sorry dat ik onderbreek, maar je hebt gezegd het is bamboe, maar waarvan zijn dan die cirkels gemaakt die op het uiteinde zitten? Dat is uit biologische plastics. Dus zij zijn uiteindelijk allemaal afbreekbaar. Want als je bijvoorbeeld als je een mijn ruimt met iets die nog schadelijk is voor de natuur, dan heeft het niet zoveel zin in. Dus hierdoor, de natuur wordt niet veilig gemaakt. Aangetast, ja. Nee. Het is ook een milieuvriendelijke het is milieuvriendelijk en het is goedkoop. En het is zeer nuttig. Ja, het is sneller. En we zijn nog mee bezig om dat helemaal af te krijgen. En dan het zou wel mooi zijn als ik binnen een jaar of zo dat hij helemaal auto-ontwikkeld is. Dat hij echt aan het werk is. Ja, dat zou fantastisch zijn. Ben je nu ook alweer nadenken over een nieuw we zijn nu product? Bezig om de eerste stap is om deze nog beter te maken. En dan ook de oorspronkelijke speelgoed. Dus deze willen we ook eigenlijk in het groot maken. In het groot? Ja, dus ongeveer zoiets. En dan, want deze kan gewoon echt recht doorgaan. En ik heb nog laatst met Theo Jansen hierover gesproken. Hij is de ontwerper van een hele grote strandbeesten. Misschien kunt u dat.
Ze worden ook... Of van die strandzakken, zeg maar. Nee, strandbeesten die worden ook door de wind... dus in ieder geval, ze lopen ook op strand. Ja. En dan we willen nu een cilindervorm maken zodat die door de wind kan bestuurd worden. Maar tegelijkertijd, hij verzamelt ook de wind. Dus binnen in de cilinder ontstaat een compressor air. En daarna, als je ergens tegenaan botst, dan draait hij om, dan gaat hij tegen de wind zijn eigen compressie gebruiken. Dat is meer ingewikkeld, maar dat is dan, dus dat is dan de volgende stap. Ding. Nou, ik wens je heel veel succes. Generatie. En ik hoop dat de microfoon snel gaat werken. Dankjewel. Dankjewel.